Jawel, je leest het goed. Sound effects. Wij hebben in principe een werkend spel. Het is hartstikke leuk, maar we missen nog geluidjes om het even mooi te maken. Dus laten we maar direct beginnen. Ons spel, je hebt van alles en nog wat, maar ik wil graag wat geluidjes. Als de bal een wand raakt, als de bal het peddeltje raakt, als hij zo'n langzaam kapot gaande morfsteen raakt, of als je gewoon steentje raakt, dan moet even een geluidje, een ping, een boing, een crack en wat dan ook bijkomen. Nou, ik heb al een aantal geluidjes daarvoor verzameld. Ik heb ze ook allemaal de naam een beetje aangepast. De ene heet boing, de andere heet kapot, de andere heet ping. Hebben we scheur en scheurtje. Ik wil je even laten zien hoe ik aan die geluiden ben gekomen, want dat kan ook wel belangrijk zijn. Dus je gaat naar internet. En dan heb ik ingetypt, in Google in mijn geval, Free Sound Effects. Meer niet. Dan krijg je al een hele lading met websites die dat aanbieden. Nou, voor de meeste van de websites moet je wel even een account aanmaken, gratis. Dus heb je een werkend e-mailadres nodig. Maar als je dan één keer binnen bent, dan kun je van alles zoeken en downloaden. In dit geval heb ik al mijn geluidjes van Freesound gehaald. Niet specifiek omdat ik dat zo'n goede website zou vinden. Maar ja, meer eigenlijk omdat hij bovenaan stond. En ik vond direct dingen die ik zocht. En dan ben je er binnen. In mijn geval ben ik al ingelogd. En dan zoek je om bijvoorbeeld, nou, hier zijn een paar dingen die ik heb gezocht als woordjes. Bounce, crack, burst, bouncing ball, boing of ping. Je zoekt. Je krijgt van alles te zien. Even een paar tips. Een beetje een goede geluideffecten die doet net zoals Freesound, dat hij ook aangeeft hoe lang een geluidje duurt. En daar zou ik echt naar kijken, want dit zijn hele korte geluidseffecten moet het zijn. Ping, ping, ping. Je moet ze heel snel achter elkaar kunnen doen. Dus kort. 2 seconden is lang, 3 seconden is ook al lang. Dat is wel heel lang voor een simpele ping. Kijk naar geluidjes die 0 duren. Die gaan lekker snel. Minder dan een seconde. Kijk. Dat is een lekker kort, snel geluidje. Dat moet je hebben. Hier weer in. Die zijn wel heel zacht. Ook iets om bij stil te staan. 4 seconden, veel te lang. Dus sla ik automatisch over. Die is op zich lekker kort. Er komt nog iets achteraan. Nou, de volgende pagina. Zo ga je zoeken en je vindt vanzelf dingen van je denkt van, hé, daar kan ik wat mee. Oké, ik hoop dat dat in elk geval duidelijk is. Zo kun je eraan komen. Dan klik je erop en dan kun je ze downloaden. En dan komt het waarschijnlijk in een downloadfolder. En dat was bij mij wel zo. Dus dan heb ik ze uitgekopieerd. En ik heb ze geplakt bij elkaar in één mapje. Dat ging niet helemaal vloeiend. Want Multimedia Fusion wil niet elk bestand zomaar afspelen. Dus dat is een kwestie van uitproberen. Van de eerste 5 die ik heb uitgezocht waren er 2 die het gewoon in één keer deden. Voor de rest moest ik doorzoeken tot ik een geluidje vond dat Multimedia Fusion goed kon lezen. Naam heb ik veranderd zodat ik goed weet welke het is. En uiteindelijk heb je dan een set geluidjes die werkt. En hoe werkt het dan? Nou, ik weet waar mijn mapje staat. Dat heb ik goed onthouden, mijn mapje met geluiden. En ik open QuickTeam Fusion. Ik ga zoals altijd naar de Event Editor en dan zoek ik een moment op waarop een botsing plaatsvindt. Ik hoef geen nieuwe events hier meer aan te maken, want alle events zijn er al. Elke keer als er een botsing plaatsvindt en er dus een blokje verdwijnt of het balletje stuitert, dat staat er al. Ik moet er nu alleen geluid aan toevoegen. Dus ik begin met uiteraard botsingen hier bovenaan. Dat zijn de botsingen met de randen, kolom 1, kolom 2 en het topper en de botsing met het plankje. Ik heb hier ook een botsing tussen het plankje en de kolom, maar daar hoeft voor mij geen geluid bij. Dus dit is kolom 1, kolom 2 en hierboven was de topper. Dus als je hier tegenaan botst, een van die 3 dingen, of het botst met mijn plankje, is een geluid. Het plankje wat hier tegenaan gaat, daar gaat het maar niet om. Iedereen kijkt toch naar het balletje. Dus het gaat erom de geluiden die het balletje veroorzaakt. Goed, dus op dit punt, als deze met die botst, wil ik een geluidje hebben. Nou, je kunt het wel raden, denk ik. Hier heeft altijd al sound gestaan. Dus die pak ik. Sample en de bovenste, play sample. Dan krijg je dit. From a file. Browse. In mijn geval heb ik het juiste mapje al opgezocht, dus die staat er. En dit is de botsing.
met de muur. En eens even kijken. Daarvoor gebruik ik in mijn geval Boing. Ik weet niet hoe die voor jou heet, wat jij hebt uitgezocht. Dat is heel persoonlijk. Nou, en datzelfde geluidje aan de andere kant. Datzelfde geluidje als je hem boven raakt. En ook hetzelfde geluidje als je het peddeltje raakt. Eens even uittesten. Tuurlijk. Daar gaat hij. Kijk, mooi boing. Dit is heel mooi. Ja, daar kan ik me heel goed in vinden. De boing heeft een goede plek. Dit mapje mag dicht. Gaan we kijken naar het volgende botsmoment. Nou, hier hebben we er een heleboel. Dit zijn alle gewone steentjes. En een gewoon steentje, als je die raakt, dan wil ik graag dat hij een ping laat horen. Dus ik doe weer hier sound, sample, play sample, weer browse. Hij weet mijn laatste mapje nog en dan kies ik de ping uit. Nou, die ping die moet nog wel eens wat vaker gebeuren. Let op hier. We hebben hier steeds 2 keer een gele staan. Maar die horen bij elkaar, dat is één ding. Dus als ik je 2 keer een ping inzet op deze manier, dan krijg je ping en dan wordt het niet mooier op. Dus ik sla steeds 1 over. 1 voor de groene botsing, 1 voor de roze botsing, 1 voor blauw, 1 voor oranje en 1 voor paars. Mooi. Ik ga ervan uit even dat het werkt. Nou moet ik zoeken naar mijn morfblokje hier, want die heeft ook een botsing. Nou heeft het blokje verschillende dingen bij mij, het morfblokje. Je hebt de gewone, je hebt hem een beetje kapot en je hebt hem dat hij bijna helemaal kapot gaat. Daar heb ik ook verschillende geluidjes voor. Ik begin met een beetje kapot. Als hij een beetje kapot gaat, dan wil ik dat hij, play sample, beetje kapot, scheurtje. Daarom heb ik hem ook zo genoemd, scheurtje. Pats. Gaat hij wat meer kapot, dan wil ik een ander geluidje voor hebben. Meer kapot, dan zoek ik allemaal scheur. Dan is het een flinke scheur geworden hier. Oh wacht, ik doe het verkeerd. Als je die raakt, dan komt er een scheurtje in. Daar doen we de grote scheur. Even checken. Play sample scheurtje. Play sample scheur. En raak je die laatste, die al bijna kapot is. Nou, dan moet er een wat groter geluid komen. En daarvoor had ik er nog eentje over. En dat was kapot. Dan gaat die kapot. Dus, eens even kijken. Als het goed is heb ik nu alle geluidjes erin gezet. Eens kijken hoe mijn spel nu eruit ziet en werkt. Nou jongens, volgens mij is het allemaal wel bewezen. Dit werkt prima. Hartstikke leuk. Maar ik mis een geluidje. Ik mis een geluidje. Ik druk hem even uit. Ik mis een geluidje jongens. Ik zet jullie eventjes op pauze. Want ik wil ook nog op het moment dat ik geld krijg, punten krijg, die 25 punten, dat er ook even een geluidje bij komt. Dus ik zoek hem snel even op en kom dan weer bij jullie terug. Zo, daar ben ik weer. Ik heb een geluidje gevonden. Ik heb hem geldstukje genoemd. Ik heb ook al even gecheckt of die werkt met Multimedia Fusion natuurlijk. En nu zet ik hem erin. Waar zit hij? Hier. De botsing tussen het
25 punten dingetje en het plankje. Daar komt een sample bij. En deze sample noemen wij geldstukje. Gewoon zomaar. Ook even testen of dat werkt, of ik ergens geld kan krijgen. Is toch leuk, hè, dit geluid zo. En je hoort dat hij ook als het nodig is, meerdere tegelijk doet. Ja. Kijk, mijn geluidje. Dus zo kun je ook horen of je punten hebt. Mooi! Zo, daar laten we het even bij voor deze les. Je zou in principe op meerdere plekken nog sound effects kunnen toevoegen als je het zou willen. Op het moment dat je afgaat bijvoorbeeld. Of op het moment dat het frame begint. Mooi beginmelodietje. Dat moet je helemaal zelf weten. Voor deze les laat ik het erbij. Succes ermee!